Ja, vrienden, ja. Ik ben op pad gestuurd vandaag. Ja. Door Jut. En kijk hier. Naar de supermarkt. Je ziet het staan. De Mercadona. Grote supermarkt hier in Spanje. En jullie hebben het misschien al gelezen. Zij hebben, ja, je zal het niet geloven, Nederland heeft gekke dingen. Maar in Spanje, ja, wacht even, ik laat hem even gaan, die auto. Maar in Spanje kunnen ze er ook wat van. Ja, ze hebben hier, ze verkopen hier, gewoon in de supermarkt, gebakken eieren. Ja, echt waar, echt waar. Ja, huevos fritos kan je hier gewoon kopen. Gewoon in een pakje. Ja, en Jut zegt tegen mij... Ga jij eens eventjes een gebakken eitje kopen? Ja, weet je wel, dat is totaal de gekte voorbij. En ik zei, ja, maar waarom nou? Waarom moet ik hier nou naartoe? Ik zeg, ja, want het zullen waarschijnlijk wel hele lekkere eieren zijn. Beter dan waar dan ook, want anders zouden ze dat hier niet verkopen. En ten tweede, en jij wil af en toe gewoon zomaar op iets, op Bami of op reis, een gebakken ei en dan heb ik dat gewoon in huis. Nou, vrienden, ik ga het zoeken. Ik ga kijken of het er is. Nou ja, dan loop ik dan. Ja, het moet natuurlijk ergens in zo'n cool ding zijn. Ja, daar moet ik dat dus ergens gaan vinden dan. Ja, een gebakken ei. Het is wel met een toestand ook, hè. Wat een flauwekul. Kijk hier, allemaal cool dingen, weet ik veel wat hier allemaal staat. En dan moet ik gaan zoeken. Ha, ja, de gebakken ei, omdat Jut dat wil, weet je wel. Ja, wat ben ik daar op zoek? Oh, kijk. Vrienden, het is er gewoon. Kijk, hier, de gekte voorbij. Ik ga het je laten zien. Kijk. Hier, daar liggen ze. Daar zijn ze. Hier. Hoe vind je hem? Een gebakken ei. Gewoon in zo'n dingetje. Hier. Ja, en die deed. Hier, een paar pakjes hier. Gewoon zo. Hup. Hier, gebakken ei. Hier. Als je het niet gezien hebt, dan geloof je het niet. Nou, en hier? Hé, hey, ik heb het bewijs. Nou, ik ga ze gewoon meenemen. Ik ga hem kopen. En, nou... Ha, ik vind het helemaal waanzinnig gewoon. Loop ik hier toch gewoon met een gebakken ei. Nou ja, als Jut er blij mee is, dan zal het wel, vrienden. Hé, hey, Nederland is gek, maar in Spanje kunnen ze er ook wat van, hoor.